Analyseren. Bij analyseren zie je de grafische weergave van de swingfase. Dus van de fase dat het been in de lucht is. Dit is het startscherm. Dit is het begin van de sensor. De heldere lijn laat de bewegingspatroon van de sensor zien. Van breekover tot landing. De minder heldere kleur is de hoogte van de hoef. Geel is links voor, rood is rechts voor. Je kunt door met twee vingers op je tablet te bewegen, kun je hem van alle kanten bekijken. Ook kun je onderop je snelheid aanpassen. Door hem aan te tikken, zet hem nu op 0.10, krijg je grafische weergave van de beweging. Als je van de perspectief onderop drukt op de side view, krijg je de beweging van de paard van opzij gezien. Dit is het laatste punt van breakover. Dit is het punt van de sensor. De heldere lijn is het meest voorkomende beweging van de sensor in de lucht. De vagere gele lijn in dit geval is de variatie van de beweging die het been heeft gemaakt tijdens de luchtfase. Geel is weer links, rood is rechts. Hier zie je staan hoe groot de passen waren, van sensor tot sensor. Elk vakje is 10 centimeter en daardoor kun je ook zien hoe hoog het been op het maximale punt is geweest. In dit geval is dat 21 centimeter en rood, de rechtervoet, was 19 centimeter. We kunnen dit ook nog van boven gaan bekijken. Dan gaan we naar onderop, naar top. En dan zien we eigenlijk precies weer hetzelfde. We kijken nu boven op het paard. Hier zit het punt van de sensor. De heldere gele lijn vervolgt de meest voorkomende beweging van de sensor. De vage kleur geeft een weergave van de maximale variatie van het been. Geel is weer links, rood is weer rechts. Onderop hebben we ook nog de schildjes staan. Als je op de schildjes drukt, kun je kiezen welk been je met elkaar wil vergelijken. We hebben nu vooraan staan. Als ik dan op achter druk, krijg ik nu de beweging van achter. Dit kun je in alle animaties gebruiken om de benen gewoon zo gelijkmatig te kunnen beoordelen in de swingfase. Daarbij hebben we het nu gekozen voor draf. We kunnen ook de beweging op dezelfde manier analyseren in stap.